Ik heb een onderbeenamputatie. En dat wil zeggen dat ik tot en met mijn knie heb ik nog en de rest heb ik niet meer. De alweerige Olivier van der Voort van Elslo is zijn linker onderskon kwijt na een dramatisch ongeluk met zijn pony. Een kwartier lang hong er ons zijn best dat door de bosken, hoe de diek en uiteindelijk in de Canada-maar bedaren. Mijn leven is wel veel veranderd. Het is natuurlijk het hele is eigenlijk een keerpunt in mijn leven. Als je het vertaalt in zwemtaal. Want je wordt van valide zwemmer ga je naar Paralympische zwemmer. Ja, hier zit het Paralympisch team en die trainen hier allemaal in Amersfoort. En we proberen, dat nu het Olympisch jaar is, moest ik hierheen komen omdat ik nu hier een sterke band kan opbouwen met mijn coach. De kansen liggen hoog. Ik sta nu eerste op de rankings. En ja, het idee is op de 100 rug, dus mijn afstand, om daar gouden plak binnen te halen. Elke dag denk je erover na. En herleef je die race als het ware opnieuw in je hoofd. En totdat het echt gaat gebeuren en dan heb je het zo vaak doorgenomen dat het dan gewoon lukt. Ik kan wel naar Rio gaan, maar waar het om gaat is wat je gaat neerzetten in Rio. De Olympische gedachte, meedoen is belangrijker dan winnen, dat gaat voor jou niet op? Nee, ja, ik moet echt gaan winnen, daar gaat het om.